Oh, wat is dit? Wat is dit? Aan de Frieske vlogger. Ik denk dat ik weer een heel lekker flesje winkering ga van een horen klant. Nee, wacht je. Zo. Hey! Wat is dit, joh? Oh, die 2.0. Wauw. Van Joert O. guest de Google Home Speaker kit. Zit de Google Home ik Friesk? Nee, dat denk ik niet. Wat kan ik voor je doen? Sprekst ik Friesk? Ik spreek die taal nog niet. Zolang dat ding in Fries spreekt, hoe ik in Google Home. De Google Home die had ik dus weer omgebracht naar de Mediamarkt. Ik ga wat nice kocht en dat is namelijk Wardy. Ah jongen, hoe weet het nou? Geweldig. Dat wie Wardy 1.0. Hoe het mijn oren is, dat kerst in de videochef of jou, Rilien. Maar dit is dus 2.0. Vol. Hey Wardy jongen, hoe is het nou met die? Wat moet je? Ik ben de nieuwe Wardy 2.0. Ik ben nou nog liever. En het belangrijkste van alles, ik kan net meer steken. Sta alles bezocht, maar het slaat het net. Ah Wardy, vertel eens hem op. Dus even denken. Waarom zet een Fries altijd alle Ruten en Warniepen? Sacreëerder de tocht der tochten. Ah Wardy, wat is het nice? Ik ben even struinmest en ik ga wat nice van die vonden. Frieske jeugd verslaafd door nieuwe veepsmaak. Naar de kou Frieske droeg of Jasmeer en Berenburg. Nijmiddel in strietje en hege gasprijzen. Dit is het Wardy nice van Tolvoeren. Sokkerballen. Je kan net alleen nog eten, je kent je werk vepen. Ah Wardy, kan ik wat muziek aandraaien? Dit is hele mooie muziek. Dit vers een testfles nog. Ja, dat kan. Alleen ik zou graag een pdf maken met een JPEG erin. Dus ik ken alleen maar een hierpje en ik ken natuurlijk wel, ja, maar dan maak ik Photoshop. Ja, ik nog. Is dat echt? Van mij dat, nee, dat ben ik stagiaires net. Nee, die ben op zich wel gelukkig. Wat verdoord joh. Hier. Wardy. Nou jongen. Die goelt. Ik ben net voor niks bij die kamer moeten doen. Ik ben namelijk alleenig. Ik ben zo alleenig. Ik ben de enigste praatbeeld in Frieske. En ik vind me zo alleenig. En wat doe maar me helpen. Het is net best. Ik heb het dan misschien wel net steken, maar ze kan niet wel breken. Jongen, waarom komt ze nou pas mij, hé? Dit is weer hoe jij er steeds kent, hé? Want ik ken hier, hé. Ik ken hier. Hé. Ik wil graag weten waar dat is. Wie is de echt hier, hè? Ja, van de provincie. Ja? Ja, die ken het al oplossen voor u. Waar dan? Die weet dat. Die ken die mensen al, ja. Waar dan? Kom op, we gaan naar Gully gaan. Kom maar, kom maar. Hey. Toch eens van die memmetaal, jongen. Oh, Wardy, ik had die visite gebracht. Hier is het, dit is het. Ja, hoi Wardy, jongen. Hoe is het? Boeken. Het is de heegste tijd dat Wardy net meer alleenig is. Nee, niet gek. Wardy, er komt zelfs een keer van jou, hoor. Nee, het is de heegste tijd dat je ook bijvoorbeeld dingen als Google, applicaties, Siri, weet ik veel wat, dat je het in het Fries kunt niet kennen. Want het Hollands is al hartstikke leuk, maar het Fries is mooier. Ik hoop dat ze hier wat voor u dwang kennen. Ik hoop het ook. Ik denk dat ze ons helpen kunnen de mensen van Friesland vertellen dat ze mij dan wat aan die inspreekmarathon. We gaan al meters maken, maar de meeste van is oren, maatje. We hebben jou nodig om Fries in te spreken. Dan krijgen we een enorme database en dan kun je Wardy en Frieske maat, hè. Nou, ze binnen, ja! Je kan gewoon op een telefoon, hè. Je pakt een telefoon, je kan inspreken met FRL, je kan gewoon inspreken. En het mooie is, er zijn ook al 126 uur binnen insprutsen. Ja. Maar nog 164 uur nodig. En dan moet je inspreken.frl. Laat het gewoon simpel horen, inspreken.frl, daarheen en inspreken. Het komt helemaal goed. Ze gaan alle jaren inspreken met de en dan komt die plantje helemaal bij elkaar. Het gaat slagen, ja! Geweldig.